Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra meldt vandaag dat gisteravond op Bonaire Jopie Abraham is overleden. Jopie Abraham was een van de bekendste en meest invloedrijke politici van de afgelopen decennia op Bonaire. Hij was actief sinds de jaren 70 en heeft veel betekend voor de Democratische Partij. Zijn zoon Clark Abraham heeft daarna de leiding overgenomen van de Democratische Partij op Bonaire. In de krant een mooi bericht over het werk en het leven van Jopie Abraham vandaag. Morgen verloopt de termijn van de leden van de Raad van Commissarissen van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Het gaat om de leden die door Curaçao zijn benoemd. De regering had de afgelopen 3 maanden de tijd om nieuwe leden voor te dragen, maar dat is niet gebeurd. Volgens de voorzitter van de Raad van Commissarissen, Etienne IJs, is het nu aan de hofpresident om nieuwe leden voor de raad te benoemen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Gisteren werd de strijd van Tula herdacht. Precies 226 jaar geleden werd hij ter dood veroordeeld nadat hij was opgestaan tegen de slavernij. Verschillende sprekers, waaronder minister van Onderwijs Citré van Heijdorn, lieten weten dat de strijd van Tula nog steeds actueel is en dat het patriotisme van Tula nog steeds gevolgd moet worden door alle Curaçaoenaars. Een groep van 50 personen op Banda Riba heeft laten weten dat ze de continue stroom van inbraken in dat gebied niet meer tolereren. Ze nemen het heft in eigen handen, want ze vinden dat de politie te weinig doet aan een groep jongeren die op straat rondfietsen en zomaar bij mensen inbreken. Volgens de 50 bezorgde burgers zullen ze nu zelf gaan patrouilleren, ook tijdens de avondklok, want volgens hen houden de inbrekers zich ook niet aan die tijden. Het Curaçao Medical Center heeft gisteren cijfers bekendgemaakt van het aantal coronapatiënten dat is opgenomen sinds 22 juli. Het gaat in totaal om 88 personen. 82 daarvan waren niet gevaccineerd. 3 mensen waren wel volledig gevaccineerd. Bij 1 persoon ging het om 1 vaccinatie. Bij 1 persoon ging het om een besmetting die kort na de 2e vaccinatie plaatsvond. En bij 1 persoon is de status nog niet bekend. Meer cijfers over de coronacrisis. Gisteren is weer een patiënt in het ziekenhuis overleden. Die was opgenomen nadat hij besmet was geraakt met COVID. In totaal zijn nu 135 patiënten overleden sinds het begin van de crisis. Er liggen op dit moment 14 personen op de intensive care. In totaal 37 coronapatiënten zijn opgenomen in het ziekenhuis. Het gaat op Curaçao in totaal om 621 actieve besmettingen op dit moment.
De broers Louis Singh en Patrick Yoon zijn gisteren veroordeeld tot 10 en 6 jaar gevangenisstraf. Er was respectievelijk 15 en 8 jaar geëist. De twee zijn veroordeeld vanwege de drugssmokkel in 2019 en verboden wapenbezit. Volgens zowel het Openbaar Ministerie als de rechter was de rol van Louis Singh Yoon, 49 jaar, groter dan die van zijn 46-jarige broer. En daarom heeft hij een hogere straf gekregen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.